professor Snuip stoot van de beste boot. Hey, de maai die snor de snut, wat vindt er nou weer uit? Het stormt. De wind goelt om de bisteboord heen en blaast hem zo nou en dan haast uit het waterwaai. Maar professor Snoort, Romke de Mal en Pieter Patat jouwen neert om die wind. Ze zitten gezellig onder in de boord te lezen in Romke zijn kamerke. Wat luistert daar, Romke? Gaat het soms over uitvindings of zo? Dan hast de snuit haast heel in het boek. Het is echt zo spannend, professor. Oh. Het gaat over een mol die de skat vindt en over boeven. Oh, heen. En die willen de skat aanpakken. Ja. Nou ja. En dan, Pieter. Hoe je het in boek, hè? Lekker eten. Oh, is het dan altijd aan het eten, Pieter? Dat staat op het boek, professor. Hè? Zeg maar, dit boek gaat over eten. Oh, ja. Pieter leest weer verder. Hij is al bij de taten. En Romke de Mal leest correct de laatste zijde van zijn boek. Lokkig. De boeven krijgen de skat net. Professor Snoort had een heel oud boek over uitvindings. Daar kunnen nog heel wat uit leren. Ja. Oh, wat vind je dat mooi. Ik wou dat ik zo'n boek schrijven kon. Dat kennen we wel. Wacht je, ik, professor Snoort, de beste uitvinder van Friesland, had een geweldig plan. Oh ja, Kijk, dat is al die orenplan. ja, dat is wel een mooi plan, hè. Ja, nou nee, maar wacht even. Wij meisje draaien een boek. Ja, maar dat is een heel werk. Wij moeten een verhaal hebben en papier. En plaatsjes. Nou, hoe zit er niet om? Ja, nee, klein, maar Pieter, hè? Daar zie ik eens papier op, hè? En Romke, die schreeuwt het verhaal. Ja, dan zie je, ik wil plaatjes. Nee, ik maak je zelf de tekeningen. Dat kan een knappe uitvinden, om eens wel. De beesten gaan aan het werk. Romke gaat achter een oude, krakkemikkerige typemachine zitten. Hij denkt en denkt. Waar moet het verhaal hoe gaan? Hij weet het al. Oer hemzelf en de orenbeesten op het boord. Pieter snuipt alle kosten los op papier. En professor Snoort beziekt een tekening te maken. Ah, mooi. Een paar uren later komen ze weer bij elkaar. Als het verhaal kleren voor uw boek, Romke, let maar eens meer. Ja, het woe net zo heel best, professor. Nou, net zeuren, Romke, lezen, hè? Nou, doe dan maar. Even de bril beter opzetten. Doe maar. Ik ben Romke de Mol. En ik schreeuw het boekje vol. Mooi. Ja, nee, mooi. En verder, hoe gaat het verder? Het gaat net verder. Dit is het hele verhaal. Hé? Is dit alles? Het hele verhaal. Ja, maar meer weet ik net. Professor Snoort zak het op een stoeldel. Wat valt hem dat aan? Nou ja, een kwart verhaal kan ek wel mooi wezen. Ja, wees, en als ik mijn tekening daar nou bij doe, dan liep het hier los. Ja. Hij rolt zijn tekening op de tafel uit. En, hè? Wat vind je daar nou van? Pieter en Romke besjuggen de tekening van alle kanten. Ze kunnen er kop nog stut om vinden. Mooi, hè? Romke gaat haast ondersteboven staan om het maar beter zien te kunnen. Ja, wat zal ik ervan zeggen? Ja? Daar is een mooie vogelmakkersnoot. Ja, die lange poorten, die binnen heel apart. Ja. En dat binnen de vierken denk. Hé? Een vogel? En poten? En vierken? Ga je me stront in de eigen? Ja, dat ben ik. Ik ga mijzelf tekenen. Oh jee, de professor is wat leuk. Wat denkst, zou het nog wat worden met haar boek? Mooi maar wegjen.
Moet je nog close-up hebben van hem? Het is wel mooi, hè? Dat eventjes... Klopt. Nu nog als... Ter afwisseling, want dan heeft die andere ligt ook al zo. Ja, klopt. Dat kan, maar hij loopt nog even. Ja. Klopt. Masseren, nee. Doe een beetje voor niks geweest. Zoiets? Ja? Ja, denk ik.